Wat moet zo? Het is een onding, maar ja, het moet wel even op. Hoe vaak doe je hem dit? Iedere dag. Van mei tot oktober. Of het moet met bakken uit de hemel komen. Dat doen we het niet. Maar anders, we hebben wel eens met een paraplu zijn we hier op en neer gegaan. Maar ik zeg, we worden toch nat. Dus maakt het uit, weet je wel. Zolang ik hier woon, dat is 12 jaar, zwem ik hier al iedere ochtend. En ik 20, zolang ik hier woon. 20 jaar? Ja. Maar het heeft gewoon iets. Hè. Het jouwt je gewoon even een kick. Zo fijn, dat wetter is heerlijk, hè? Ja. Maar ik ga er echt van. Ik ga er echt van. Ja. Het is lekker dat koude bad even heerlijk. Ja, hè? Je kan de douche ook nemen, maar het is puur natuur, hè? Puur natuur, ja. Een week geleden was ik dus een paar dagen in Duitsland. Het was 38 graden. Ik denk, oh, mijn IJsselmeer. Want dan ben je, als je dus 's morgens gaat zwemmen en het is zo warm, dan ben je de hele dag fris. Dan heb je dat Ja, toch heerlijk. niet. Ja. Ja, dan Nee, heb ik je kan dat. er echt niet buiten. Nee. Heerlijk. Nee, dat is ook zo. Het is echt jammer als het afgelopen is. Want als het onder de 14 graden is, zo 30 graden, dan moet je eigenlijk stoppen. Ja. Maar dat vinden we allemaal erg, Ja, hoor. dat vinden we Daar worden we heel triest van. Vorig jaar ook, toen zei ze, ja, niet ineens. Nou, we houden ermee op, hoor. Ik moest helemaal afkicken. Werkelijk waar. Ik heb er wel een week, 2 weken over gedaan. Ik vond het zo erg dat je 's morgens om 9 uur niet meer even lekker erin kon, hè. Dus moe maar weer. Mooi weer. Ja, mooi weer. En ik hoop hele september nog. Ja, dat hoop ik. Echt weer. Ja. Dat is ook fijn vinden. Ja.